Er is maar één reus der Kempen, dat is de toren van Peer. En in Pessant hoort je ook de klok van Peer. Die is hier in Peer zelf gemaakt. Spotnamen worden nog eens gegeven voor de minder goede kanten van de mensen. En voor de Bocheltenaren is dan de minst positieve wel de spotnaam Papbugels. Professor Verschuren geeft in zijn vermaarde encyclopedie, uitgegeven in 1941, niet minder dan 3 spotnamen op voor de hechtelaar. Namelijk de heikanter, de drijkanter en de koeketer. Pelt altijd duidt op overpelt. Men spreekt in de Kempen altijd van pelt voor overpelt en neerpelt, nerpelt voor neerpelt. Dus dat is van oudsher een onderscheid geweest. In feite waren er 2 spotnamen voor de Lommelaren weggelegd. Men sprak ook wel eens van de heikneuters. En een kneu is dus een kleine zangvogel die in de heide veel voorkomt. Maar de belangrijkste spotnaam is inderdaad de bezembinder.